Vandaag is het 67 jaar geleden dat de stad Eindhoven werd bevrijd. En dat vieren we zoals elk jaar. Dat vieren we met een fakkeldefilé. Dat vieren we ook met het Gilde. Het Gilde dat u al langzaam hebt opzien komen. Dadelijk gebeuren er allerlei prachtige dingen. Ze geven een hele mooie voorstelling. Maar waar het vandaag om gaat, is die eed die de burgemeester ondergaat. Vanmiddag zijn de wielrenners en de scholieren teruggekeerd uit Bayeux. En ze hebben daar het bevrijdingsvuur opgehaald. Aan het einde van het defilé dan zal het bevrijdingsvuur worden ontstoken door burgemeester Van Gijsel. Een heel plechtig moment. Vanaf dat moment gaat ook de lichtjesroute van start. Maar zover is het nog lang niet. We gaan dadelijk eerst kijken naar het Gilde. En daarna komen de wagens van Wheels voorbij. Het is eigenlijk elk jaar een heel vertrouwd recept. Maar tegelijkertijd is het elk jaar ook wel weer heel mooi en heel bijzonder en een hele mooie manier van vieren hoe je stad wordt bevrijd. Er komen dadelijk 10 gildes op. Dat zijn 10 Eindhovense gildes. Elk stadsdeel heeft natuurlijk zijn eigen gilde. Maar bijvoorbeeld Blaartem, Gestel, die heeft er 2. En ook Vlokhoven, een wijk in Eindhoven, heeft er 1. Ze hebben niet heel veel contact met elkaar onderling. Maar die ene dag, die 18e september, dan zijn ze altijd bij elkaar om te vieren dat Eindhoven werd bevrijd. Tromgeroffel, dadelijk zal burgemeester Van Gijsel naar voren lopen. Dat doet hij niet alleen, dat doet hij met Hoyte de Ranitz, de voorzitter van het 18 september comité. En dat doet hij met Michiel van der Laan, de opperbevelhebber van de legerplaats hier in Oorschot. Zij nemen ook met z'n drieën het defilé af achter het podium waar ik voor sta. En zij zien straks die hele stoet aan zich voorbij trekken. Het gaat dus allemaal om de fakkel die straks wordt binnengebracht. Zover is het nog niet. We gaan kijken naar wat het Gilde allemaal te bieden heeft. Vervolgens zullen de tribunes hier naast mij, die zitten vol. Op de tribune aan de rechterkant van het stadhuis, daar zitten de gasten van de gemeente. En aan de andere kant, daar zitten vooral de familieleden van de veteranen, de oudstrijders. Die doen allemaal mee aan dat defilé, rijden straks mee in jeeps en zullen ook ongeacht het weer gewoon meelopen. Zij zijn er om hun vader, hun oom, hun grootvader aan te moedigen. Het ogenblik van strijd is gekomen. De vijand zal me aanvallen. Maar met mijn machtige slagen zal ik het afweren. De gilders die zijn inmiddels begonnen met het vendelzwaaien. Het zijn verschillende gilders, dat kun je ook zien aan de kleding, dat kun je ook zien aan de kleuren die ze dragen. Dit is allemaal eigenlijk ter voorbereiding van het moment dat burgemeester Van Gijsel naar beneden komt en de eed ondergaat. De gilders die zijn al heel erg oud, vanaf de 13e, 14e eeuw. Begonnen ooit als echte strijdbroeders, ze deden mee aan kruistochten. En daarna werden ze eigenlijk ingezet om stadjes, om gehuchten te beschermen. Maar verder hebben ze ook een religieuze taak. Dat kun je eigenlijk ook wel zien bij bijzondere missen bij de katholieke kerk. Dan staan ze ook buiten en doen mee aan het vendelzwaaien. Ze komen er nu aan. Het volgende onderdeel van het defilé, Wheels, arriveert. Voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog. Een motoren, hier de eerste. Een BSA, als ik het wel heb. Een fietser en nog heel veel motoren. En hier nog zo'n bingo.
Best zeldzaam de voertuig. De auto's die nu in beeld komen, dat zijn zogenaamde dingo's. Het zijn gepantserde voertuigen en die werden eigenlijk gebruikt om voorop te gaan. Die konden een beetje kijken wat er los was. Je ziet ze niet heel veel meer. Het valt ook niet mee. Ze zijn nauwelijks meer te zien. Een aantal nog en de stoet werd geopend met een paar van die auto's. Veel vrachtwagens ook, zoals hier voorbij komen. En bovenop jeugd die meegeweest is naar Bayeux. Hoewel deze jeugd er eigenlijk wel wat jong uitziet, moet ik zeggen. Dit lijken mij geen vierde klassers voortgezet onderwijs te zijn. Naast Albert. Albert, maakt dit nou indruk op u? Jazeker. Want ik doe dit al van de jaren 70. Dat ik aan die spulletjes werk. Maar rijden doe ik vanaf 89. Ja, u rijdt dus al een paar jaar mee. Is het ieder jaar weer bijzonder? Jazeker. Ook dat je dus hier dit evenement van de bevrijding van Eindhoven, wat ik zelf dus meegemaakt heb. Maar ook de manier van waar de club uit bestaat. Onder andere Jan Matthijssen was een van de oprichters van de Wheels Club. Even kijken hier, want ik zie het niet zo. Deze ziek is een paar aangepast. Er wordt druk gezwaaid. Het is een van de momenten die voor de toeschouwers enorm leuk is. Al die wagens uit de Tweede Wereldoorlog die voorbij komen. Veel vlaggen, Britse vlaggen, Canadese vlaggen, Engelse vlaggen. En zwaaien. Dat moet voor de veteranen wel een heel mooi moment zijn om dat nog eens terug te zien op deze manier. De meeste voertuigen die je hier zo langs ziet komen, is gewoon particulier eigendom. Mensen die het leuk vinden om aan zo'n wagen te sleutelen, te restaureren, om ze rijdend te houden. Veel vrachtwagens zijn er, maar vooral ook jeeps. En ja, dat is natuurlijk ook wel logisch, want de onderdelen van de jeeps, daar is wat makkelijker aan te komen dan die van de grote voertuigen. En ja, een jeep, die wil nog wel eens in een garage passen. Ik sta hier voor de tribunes en hier staat Harry Shevchuk bij me. Harry Shevchuk, how does it feel to be here tonight? How does it feel to be here tonight? Oh, I'm so happy that I was asked and allowed to sip it there here. The people are wonderful. I would do it again. And let the ogen op als een jeep voorbij ziet komen. Your daughter is with you tonight? My daughter is here. Susan. How does it feel to be with your daddy? Very proud. Very proud. It brings tears to my eyes. Zit er drie bij? Yes. It's a wonderful evening. Yes, yes, very nog wonderful Dutch evening. Hier. And thank you very much. De WC43 telefoonwagen. Nog helemaal in de originele staat. Zoals we straks ook zagen, die zeer zeldzaam. Iedereen geniet van onder die paraplu en ook al valt die regen met bakken uit de lucht. René, die peilt een paar reacties in het publiek. Ja, en ook op de publieke tribune, mevrouw Schreurs, wethouder. Hoe vindt u dit hier? Ik vind het geweldig. Ik heb de eer gehad om vanmiddag de herdenking te mogen doen bij het Airborne Monument. En kijk, weet je waar het hier om gaat? Dat uiteindelijk jongens van 22 jaar hun leven hebben gegeven om te zorgen dat wij met z'n allen een mooie toekomst mogen hebben. En het interessante van dit jaar was dat er ook de soldaten die teruggekomen zijn uit Afghanistan op scholen hebben laten uitleggen wat het betekent om in een situatie waarin je eigenlijk een vredesmissie hebt, hè, dat je moet zorgen dat een land weer opgebouwd wordt, dat het toch betekent dat je afscheid neemt van je zoontje van een half jaar, wetend dat je misschien niet terugkomt en dat je in de meest vreselijke situaties terechtkomt. En eigenlijk is het ergste dat mensen aangedaan wordt. En het mooie is dat er toch altijd mensen zijn die het doen. Maar die mensen moeten we wel dankbaar zijn. En dat was bij het Airborne Monument vooral. En vanavond is het vooral het feest dat je dan ook inderdaad bevrijd bent en dat je met elkaar weer een toekomst hebt. Ja, en u was inderdaad op die school en u zat tussen die kinderen. Wat dacht u toen? Wat ik zo mooi vond is, ze waren allemaal helemaal stil, hè? En ze begrepen hoe moeilijk het is om het juiste te doen. En
Want voor de bevolking in Afghanistan, waar de mensen uit oorschot tussen zaten, ja, die zijn gewend dat er altijd wel weer een macht overheen komt en dat ze onder druk gezet worden. Dus er wordt gewoon een pistool op ze gericht en gezegd zo van, nou, morgen ga jij meedoen en anders schieten we jou dood of we schieten je familie dood. Dus om voor die mensen weer te zorgen dat ze zich veilig voelen, dat er ook een rechtsstaat is, dat er scholen gebouwd kunnen worden, dat kinderen daadwerkelijk naar school kunnen, dat er genoeg... dat is een hele mooie taak, maar het is ook wel ongelooflijk moeilijk. En uiteindelijk betekent het dat ze wel hun leven op het spel zitten. En... Wethouder Schreurs, bedankt voor dit moment. Dank u wel. Ja, ook dat kan gebeuren natuurlijk. Maar geen nood, hij doet het zo weer. Applausje rood en we gaan weer rijden. Er ging eventjes iets mis bij de jeep met de Amerikaanse vlag voorop. Ja, het kan gebeuren natuurlijk met zo'n oude auto, dat de motor even uitvalt. Gelukkig zitten dan heel wat pk's aan boord van een jaar of 14. Nou, die hebben ervoor gezorgd dat de wagen gewoon weer rijdt. Zijn ze weer rijbaar en zien ze weer uitlast om uit horen te zien. De Dodge's en de jeep waren... goed vertegenwoordigd in de rol, want het waren heel andere goedkope auto's en daar zien ze hier ook veel voorbij komen natuurlijk. Denk ook eens na dat deze wagens gemaakt zijn om slechts 1 à 2 dagen oorlog te voeren. Het was helemaal niet de bedoeling dat we nog zo lang door zouden rijden. Maar toch zijn ze hier nog speciaal voor u elk jaar opnieuw. En het lijkt wel of ze elk jaar mooier worden. De zijstand worden. Ik ben iedereen geliefd natuurlijk, want ik hoor het door is leuk, maar de zijstand ziet er altijd net een stuk meer uit. De jeep in MB en GPW. Wat open jeeps komen voorbij. Nou, je hoort hier al een politiemotor aankomen. En die kondigt ook zo'n beetje een ambulancevoertuig aan. Dat zijn ook wel zeldzame auto's. Er zijn er niet meer zo heel veel van. En er rijden 1 of 2 van uw ambulances mee in de optocht. Dat wil zeggen dat achter heel de bank kan er af. Heel speciaal wagen. Met enkele grote bewegingen. 4 kostbare wagen. Hier heeft hem ook helemaal opnieuw opgenomen van het begin af. Als er wat ludiekere evenementen zijn, dan, zoals carnaval bijvoorbeeld, dan wordt gezegd door de organisatie, verdorie, als dat maar goed gaat, we moeten anders een worst aanbieden aan de Clarissen. Nou, dat is echt een heel oud gebruik. De organisatie van carnaval die biedt dan een worst aan de zusters Clarisse. Nou, en die bidden dan uit alle macht voor goed weer. Nou, de ene keer helpt het wel, de andere keer helpt het natuurlijk niet. Ik weet niet of ze dat deze keer hebben gedaan. Het heeft niet geholpen. De Philips Harmonie die bestaat eigenlijk uit 2 orkesten. Het Symfonisch Blaasorkest en de Brass and Percussion Band, de BPB zoals dat dan genoemd wordt. Dit jaar bestaan ze 100 jaar en er zijn tal van jubileumactiviteiten. Harmonie komt voorbij en René die staat in het publiek om wat reacties te vangen. Ja, het défilé is natuurlijk voor veteranen, maar ook kleine kinderen zitten hier op de tribune. Hoe vind jij dat hier om hier te zijn? Oh, gaaf. Ja, gewoon leuk om te zien al die auto's en veteranen en zo. Dat is wel mooi. Waarom kom je hier eigenlijk naartoe? Ja, we hadden kaarten via Jos, maar ook om gewoon van die mensen te zien die meegevochten hebben en zo. En alles zo mooi. Gewoon om daar te zien en zo. En is dit de eerste keer dat je ook hier bent of heb je dit al vaker gezien? Vorig jaar waren wij hier ook. Dankjewel. Zo zie je maar, ook de kinderen genieten hiervan. En het is een geweldige avond hier. Speciaal voor koude en arctische gebieden. Zo
Vervolgens marcheert de 13e geneeskundige compagnie voorbij in het standaard roetluidingsgebied. Het doel van inzet is bijvoorbeeld Bosnië of Kosovo. Daarna het regiment van 17e Pantser Infanterie Bataljon Garde Fusiliers Prinses Irene. Zij demonstreren nu de desertcamouflage zoals ze recent droeg tijdens hun inzet. De 13e gemechaniseerde brigade uit Oorschot marcheert hier voorbij. 6 detachementen zijn hier aanwezig en dat doen ze om ook een beetje te benadrukken hoe veelzijdig ze zijn. Het eerste detachement, 16 man ongeveer bestond dat, die droeg bijvoorbeeld het koud weertenu. Speciaal voor de koude Arctische gebieden. En het werd gedragen door het Panzerinfanteriebataljon de Limburgse Jagers. Het tweede wat je voorbij zag komen was het Woodland tenue. Dat werd gedragen bij de inzet van Bosnië en Kosovo. En er was ook een Desert tenue, gedragen door het Garde Fusilier Prinses Irene. En het werd onlangs nog gedragen in Afghanistan en eerder in Irak. En dat mag ook gevierd worden. Onder andere met de derde editie. We hebben net de marching band van de Philips Harmonie gehad. En daartussen door de 13e gemechaniseerde brigade. Wat we nu zien en vooral ook horen, is de Koninklijke Harmonie Philotonia. Wat we nu zien aankomen is de jeep met het vuur, het bevrijdingsvuur. De fakkel die is meegekomen vanuit Bayeux. De fakkel die zou eigenlijk worden gedragen door Ken Woolley. Maar die was niet in staat om dat de hele eind te lopen. Het gaat natuurlijk ook om 90-jarige veteranen, zo'n beetje. En Ken Woolley wilde ook niet in een jeep. Daar was hij te trots voor. De veteraan die net is uitgestapt, dat is Albert Dillo. Hij had er wat minder moeite mee om in een jeep vervoerd te worden. Hij is niet alleen. Hij heeft 2 fakkelwachters bij zich. Dat zijn Bert Iversen en Ken Ties. Britten, een jaar of 80, en allemaal lid van de... Ik sta hier naast de fakkeldrager, Albert. How is it to be here tonight? Very well and very enjoyable. Very pleased, yes. I can see you have an important job. Who was that? I was hijacked into this, yes, by a friend. Yes. Yes. Are you very pleased with it? Very pleased indeed, yes. Yeah. So as you can see, lopen de veteranen nu naar het podium. Het is nog altijd een bijzonder moment als het bevrijdingsvuur door een veteraan die heeft gevochten aan de kust van Normandië wordt overhandigd hier in Eindhoven. Het was even moeilijk dus voor de organisatie om iemand te vinden die bereid was toch door kou en slecht weer in de jeep plaats te nemen. Maar het is toch gelukt. De koningsfakkel die wordt nu naar boven gedragen door een wielrenner. Want dat is natuurlijk ook aan de orde. Die fakkel is teruggebracht naar Eindhoven door 12 wielrenners. Als het goed is, zie je ze hier voorbij komen. Zij zijn woensdagmorgen om 7:00 met de bus vertrokken naar Bayeux. Hebben daar een heel programma afgewerkt. Zijn naar oorlogsmusea geweest. Zijn naar de landingstranden geweest in Normandië. En hebben alles gedaan wat 67 jaar geleden ook door de geallieerden werd gedaan. Zij hebben alles bezocht. Samen overigens met de scholieren, die lopen er achteraan. Het zijn er zo'n 100 in totaal.
leerlingen van het Van Marland College, het Augustinianum en het Christiaan Huygens. Ze hebben allemaal een vlag van de geallieerden bij zich. Ook zij hebben een druk en een vol programma afgewerkt. Maar eerder ben ik zelf een keer mee geweest en ik weet ook dat het een heel mooi en indrukwekkend programma is. Er passeren op dit moment drie jeeps. Drie jeeps inderdaad van het 505 Battalion van de 101 Airborne. Uiteindelijk wordt ter plaatse altijd gekeken wie wil er mee met die jeep. Eigenlijk heeft dat te maken wat ik net al vertelde. Mensen die op leeftijd zijn, die last hebben van de kou, die het hele eind niet kunnen lopen. Maar er wordt altijd op enig moment gekeken wie wil. En eigenlijk zitten die jeeps dus elk jaar wel weer vol. De Royal British Legion komt voorbij. Dat is een groepje Britse veteranen. 60 hebben zich opgegeven, maar ik zie toch heel snel al dat een man of 15 uiteindelijk is opkomen dagen. Het is niet zo dat de andere leden niet mee doen. Ze zijn er wel, maar ze zitten eigenlijk aan de overkant. Daar staat een hele ris stoelen en daar gaan de mensen dan op zitten en kijken hoe hun collega-leden van de Royal British Legion hier voorbij komen. Er waren ooit drie afdelingen in Nederland. Arnhem, Nijmegen, Eindhoven en Amsterdam. Eindhoven en Arnhem, Nijmegen zijn nu opgeheven. En ze zijn opgegaan tot één Holland branch. Muziek van de drumfanfare 8. Ze doen nooit aan concoursen mee. Je vraagt je af waarom niet. Vooral de gezelligheid telt. Ze doen bijvoorbeeld wel mee 9 oktober als de marathon van Eindhoven wordt gelopen. En dan zorgen ze voor de gezelligheid langs de route, het Runnersfestival. Daarnet kwam als opmaat voor de jonge veteranen het tweede vlaggenblok binnen. Waren de vlaggen van de Verenigde Naties, de NAVO en Nederland. Vlaggen waaronder de jonge veteranen hebben gevochten. Drie blokken. Jonge veteranen zijn er eigenlijk, de Unifil-vereniging. De jonge veteranen en dadelijk komen ook nog de jonge veteranen Zuidoost-Brabant. Die jonge veteranen die doen mee omdat de oude veteranen natuurlijk zo langzaamaan uit beeld verdwijnen. En die jonge veteranen die lopen mee uit respect voor de oude garde. Ik sta hier naast Erik Kuiper. Erik, vertel eens, jonge veteranen, u loopt daartussen. Wat doet dit met u? Ik vind het heel mooi om mee te lopen op zo'n bevrijdingsdefilé in Eindhoven. Ja, het is toch goed dat de jeugd dus bij stil blijft staan. En het is leuk om daarvoor uitgenodigd te worden. Ja, zo te horen, komt u niet van hier. Wat vindt u van het 18 september defilé? Ja, heel goed natuurlijk. Ik vind de plaatselijke bevrijding heeft absoluut, moet de aandacht hebben en blijven houden. Ja, dan is het mooi om mee te kunnen lopen. Ja, het gaat toch wel om de herdenking van de bevrijding van de Tweede Wereldoorlog. Wat denkt u, moet er meer aandacht komen voor jonge veteranen of moet dat juist bij de oude blijven? Nee, ik denk eigenlijk meer dat er het besef moet komen dat oorlog eigenlijk van alle dag is. Hoewel die vreselijke Tweede Wereldoorlog in 1944 hier afsloten. Maar ja, daarna zijn er nog zoveel dingen gebeurd. Dus hoe meer aandacht je daarvoor vraagt, en dat kan door middel van dit soort defilés, denk ik hoe beter. Dit zijn militairen die gelegerd waren in Seedorf in Duitsland. Dienstplichtig dus. Ze werden achter de hand gehouden mocht het misgaan tijdens de Koude Oorlog. Maar ze hebben niet gevochten. En na de val van de Berlijnse muur werden ze overbodig. De jonge veteranen die zijn eigenlijk fel op hen tegen. Nepsoldaten worden ze genoemd met nepmedailles. Ja, of ze gelijk hebben, wie zal het zeggen. Landelijk zijn ze in elk geval niet erkend.
Ik sta hier naast de heer Van Eyck. Hij is lid van de scootmobielvereniging in Eindhoven. Meneer Van Eyck, het was even spannend, maar u bent toch gekomen, hè? Nou, ik denk dat het ongeveer wel bekend was dat we zouden komen. Alleen, het moest even geregeld worden. En het is alleen jammer dat het op deze manier gegaan is. Het was beter geweest om van tevoren een goed gesprek te hebben. Jan van Gorp is een gouden vrijwilliger en een gouden man. Ik heb nog net toch met hem gesproken, dus ja, het is gewoon een goede oplossing gevonden. Al onze leden kunnen en mogen meedoen, alleen niet rijden. Maar ze kunnen van tevoren dan gaan staan. En de problemen zijn nu allemaal uit de wereld geholpen? De problemen zijn absoluut uit de wereld geholpen. In zover er dus problemen waren. Want er waren niet echt problemen. Een partij misverstand. Jammer, maar... Hoe belangrijk is het voor de scootmobielvereniging om toch mee te doen aan de défilé? Nou, scootmobielrijders, dat zijn mensen die niet overal aan mee kunnen doen. Wij zijn beperkt. Ik noem maar bijvoorbeeld de kermis. Daar kunnen we overheen rijden. We kunnen niks, met bijna niks kunnen we 100% meedoen. Met dit festijn kunnen wij voor de volle 100% meedoen. En onze leden die zijn er geweldig op geprest om mee te doen. Hier zijn we voorwaardig. Dank u wel. Ja, dank u wel. Graag gedaan. Dan is het nu tijd voor Scouting Eindhoven en ik geef graag het woord aan Jan van Rooij. Goedenavond. De eerste groep die direct wat aan u voorbij brengt, de Albert Schweitzer. Leden van de scouting doen dit keer mee. Van 20 verschillende scoutingclubs uit Eindhoven. Het dichtst bescouten deel van Nederland. Een klein oppervlak en heel veel scoutingclubs. Ik sta hier naast één jongen van de scouting. Jullie lopen allemaal met fakkels. Hoe is dat? Nou, dat is een hartstikke leuk evenement. We worden ieder jaar door de stad uitgenodigd om hier deel te nemen. Dus ja. Ik voel, het is lekker warm, maar hoe is dat inderdaad? Want al die mensen kijken naar je. Is dat indrukwekkend? Ja, het is wel aardig om met een hele grote groep hier deel te nemen aan het evenement. Dus ja, en voor de kleine jongens hebben we dan een lampion. En voor de scoutsleeftijd, dus vanaf een jaar of 12, mogen ze ook met fakkels lopen. En je bent blij om vanavond hier bij te kunnen lopen? Ik ben hartstikke blij om hier weer ieder jaar de bevrijding van Eindhoven mee te herdenken. Ja. Geen dank. Duizend leden van de Eindhovense scouting. Dus ja, veel. Natuurlijk veel. Maar eigenlijk waren het vorig jaar nog veel meer. Toen waren het er 1400. Dat heeft eigenlijk te maken met het landelijk scoutingweekend. Dat is altijd op 18 september. En nu dus zijn het er 400 minder dan anders, maar nog een hele hoop. Kinderen van een jaar of 12, die hebben een fakkel. De hele kleintjes die hebben een lampionnetje, anders zou het toch een beetje te gevaarlijk worden. Aansluitend! En ik heb me laten vertellen dat Eindhoven met de scouting behoorlijk vooruitstrevend is. Eigenlijk niet alleen Eindhoven, maar heel Nederland. Want sinds 1975 zijn de groepen gemengd. En dat is toch op heel veel plaatsen nog wel anders. Heb je echt meisjesgroepen en heb je jongensgroepen. Zo te horen komt de Bierhout eraan. Dankjewel. Scouting Straten liet dus weer van zich horen. Ze hebben een prachtige blokken, maar hij hoeft wat. Het wordt voller en voller op het plein. We zijn zo'n beetje wel aan het einde gekomen van de stoet scoutingleden. En daarachter zie je eigenlijk al opdoemen de wagens van de lichtjesroute. Het zijn er twee en ze zijn natuurlijk makkelijk te herkennen. Hoe kan het anders? Ze zijn versierd met kleine ornamentjes, op het grote ornamentjes. Ik zie volgens mij een V, de V van het vredesteken. En ook niet helemaal voor niets. Het is inderdaad een V op die tweede wagen vooraan.
De Liggersroute heeft vorig jaar een scholenproject opgesteld. Alle scholen die konden meedoen. Het ging natuurlijk om vrijheid. Wat betekent vrijheid? Hoe druk je dat uit? Nou, de leerlingen van de evangelische basisschool online hebben meegedaan. En die hebben ook gewonnen. En hun ornament is dus inderdaad die V. Eén V die zie je hier op de wagen. De andere V die doet mee in de lichtjesroute bij de Montgomerylaan. En de andere V die hangt aan de basisschool online. Om te laten zien, kijk, dit hebben wij gedaan. Dit hebben wij gewonnen. In een van die wagens zitten twee leerlingen van de basisschool online. Ze zaten vorig jaar in groep 8, zijn dus nu van school af. Jeanette Hofwijks en Joy Bos. Hun klas won dus vorig jaar die wedstrijd. En ze hebben dat ontwerp gemaakt en het ontwerp hebben ze ook zelf uitgevoerd in de ruimte waar de lichtjesroute zit. Op de Pastoriestraat. Zo dadelijk gaat het officiële gedeelte beginnen. Dan zal met het vuur uit Bayeux de bevrijdingsfakkel van het bevrijdingsmonument hier op het Stadhuisplein worden aangestoken. Voor het eerst staan ook in de erehaag ook de soldaten van de 13e gemechaniseerde brigade uit Oorschot. Samen met leden van de scouting, om en om zo'n beetje. Dames en heren, jongens en meisjes, dan zal onze burgemeester, de heer Hof van Gijzel, nu het bevrijdingsvuur ontsteken. En dan is eigenlijk het plechtige moment daar. I will light the torch. Okay. Here we go. Daarachter staat al iemand klaar om een saluutschot te lossen. Daar was het. Okay. Toch even een schotmomentje. Thank you. You did a great job. Thank you very much. Okay, we turn around. Het bevrijdingsvuur gehaald vanuit Bayeux door de wielrenners van TLM Dombeldnaal. En de scholieren. Daarmee is nu het herdenkingsmonument aangestoken. Het is vandaag 67 jaar geleden. 67 jaar geleden maakten onze vrienden uit het Verenigd Koninkrijk, Canada en de Verenigde Staten een einde aan een nachtmerrie die vier lange jaren duurde. Een nachtmerrie van het nazi-terreur. In ons midden bevinden zich nog een handvol van die vrienden. De veteranen, u zag er net, ik heb met een van hen de fakkel mogen aansteken. De veteranen van overzee. Voor hen een speciaal welkom. Tot hun wil ik zeggen, jullie waagden in september 1944 jullie leven om Eindhoven terug te geven wat het in 1940 had verloren. De vrijheid. En de vrijheid, hoe makkelijk is het woord gesproken, maar omvattend en indringend is de werkelijke betekenis. Op dit moment, terwijl wij hier staan, sterven jongens en meisjes van 15, 20, 25 jaar oud om de vrijheid te verkrijgen in hun land, vrijheid voor hun vrienden en familie. Jonge mensen op een paar uur vliegen in Libië en in Syrië. Een paar maanden geleden nog in Egypte en Tunesië. Wat een offer brengen die jongens en meisjes. Zeker afgezet tegen de gemakzucht waarmee wij in Nederland vaak, en dus ook in Eindhoven, de vrijheid mogen ondergaan. En het kan dus absoluut geen kwaad om op een dag als vandaag even stil te staan wat vrijheid nu echt betekent. Onze vrijheid en democratie idealen wortelen ten principale in de manier waarop wij omgaan
met elkaar. Dat in vrijheid omgaan met elkaar vraagt wel om spelregels, om omgangsvorm, om waarde en vooral om respect. Vrijheid is niet alles mogen doen wat je zelf zou willen. Vrijheid is niet alles mogen zeggen wat je wil. Vrijheid is iets anders dan alleen denken aan jezelf. Vrijheid is een beleving die alleen maar bestaat in een relatie met de medemens. En dus ook in respect met de medemens. Laat ik het simpel zeggen. Op een onbewoond eiland kun je echt alles doen wat je wil. En daar heeft niemand last van. Daar kun je alles zeggen, maar je bent niet vrij. Het leven heeft alleen betekenis voor een mens in relatie tot zijn medemens. En daarom vraagt het juist respect voor je medemens. Echte vrijheid kan alleen bestaan op basis van wederzijds respect. Wij tonen vandaag respect. Maar een paar weken geleden hier verderop op de Rechtstraat is een bronzen plaquette ter nagedachtenis van de slachtoffers van het bombardement van 19 september 1944. Dat is dus de dag na de bevrijding. Dan denk je dat je vrij bent en bevrijd bent. En dan komt er toch nog een bombardement. Daar zijn 277 mensen bij omgekomen, 227 mensen bij omgekomen. En die plaquette daar op de Rechtstraat is gestolen. Gestolen voor het brons. Wat bezielt die daders? Hebben ze lak aan die 227 Eindhovenaren die een dag voor na de bevrijding hun dood vonden? Of hebben ze lak aan ons? Aan het respect dat wij als stad willen betuigen aan de slachtoffers en hun nabestaanden. In dit geval wijs ik echt naar anderen, herkenbaar. Maar wijzen wij wel eens naar onszelf? Zijn wij waakzaam? Generaliseren wij niet soms over bepaalde groepen, dat we ze ook nog over één kam scheren? Hoe zit het met ons respect? Hoe zit het met jullie respect? Hoe zit het met mijn respect? Ik ben blij met het feit dat Geert van Maasakker straks in een prachtige lied de vraag gaat stellen wie. Wie hier op dit plein durft de echte keuzes te maken als het erop aankomt? Of wie doet gewoon mee? Mee met de rest. Gelukkig is er toch een andere realiteit. De realiteit dat wij hier op het Stadhuisplein onze bevrijding vieren. Een feest voor mensen die de oorlog hebben meegemaakt, maar net zo goed een feest voor jongeren die de oorlog alleen maar kennen uit verhalen. Verhalen zoals ik vorig jaar mocht vertellen over Harry Chufchuk. Misschien kennen jullie hem nog. Of dit jaar over Hans Noach. Want die collectieve verhalen uit de Tweede Wereldoorlog vallen uiteen in duizenden persoonlijke drama's. Harry, heb ik vorig jaar verteld, was als jonge Amerikaans soldaat lichamelijk uitgemergeld, mentaal beschadigd uit de oorlog gekomen en had daar nooit meer over willen en durven praten. Tot hij 2 jaar geleden kinderen hier van de Aloysius College in Bayeux tegenkwam. Bintou Cissé en Kubra Yilmaz. 2 meiden die een emotioneel gesprek met hem hadden en waarin Harry uitlegde wat hem als 17, 18-jarige jongen was overkomen. Hoe lelijk die oorlog was. Welke verschrikkelijke dingen hij zelf ook gedaan had. Maar ook welke verschrikkelijke dingen hem aangedaan waren. Dat indringende gesprek hielp om Harry te bevrijden van zijn trauma's en slapeloze nachten. En Harry zit daar op de tribune. Hij is weer gekomen en een geweldig applaus voor Harry. Hij zit daar overigens, want dat is een band voor het leven geworden, samen met Bintou en Kubra. Dat mag ook. Dit jaar ga ik een ander verhaal vertellen. Niet van de veteraan of de bevrijder. Ik ga het verhaal vertellen van Hans Noach uit de Catharinastraat, hier bij het Wilhelminaplein. Het is 1943. En Hans had eigenlijk in de tweede klas van de lagere school moeten zitten. Hij is 8 jaar oud. Hij had 1 oudere zus en 2 oudere broers. Zijn vader werkt bij Philips, eigenlijk al zijn hele leven. Zijn moeder zorgt voor de kinderen en het huishouden. Een gewoon gezin uit de Catharinastraat op nummer 4. Ga er maar eens kijken. Of toch niet? Toch niet. Hans was Joods. En omdat hij Joods was, mocht hij niet op de fiets. En omdat hij Joods was, mocht hij niet naar de kermis. En omdat hij Joods was, mocht hij niet in de bus. Niet gewoon naar school. Omdat hij Joods was, mocht hij een ster.
een jodenster op al zijn kleren. Dat was handig, want Joodse mensen hoefden hier geen respect te betonen. Hans was 8 jaar oud. 8 jaar oud en zich van geen kwaad bewust toen hij samen met zijn broers en zus en vader en moeder naar kamp Vught werd afgevoerd. Niet veel later werd Hans gedeporteerd naar het Poolse vernietigingskamp Auschwitz-Birkenau. Hans, 8 jaar oud, was daar getuige van een van de grootste menselijke drama's uit onze geschiedenis. In dat kamp werden in 4 jaar tijd 1,3 miljoen, met name Joodse mensen, vergast en gecremeerd. In die 9 maanden dat Hans daar gezeten heeft, zijn er 440.000 mensen vergast. Hij heeft er dag in, dag uit gezien. Dag in, dag uit gingen er 1000 mensen de gaskamers in. En zij die niet vergast werden, leefden onder de meest onbarmelijke omstandigheden. En vaak waren ze ernstig ziek. Zo ook Hans. En Hans wist, zo jong als hij was, te ontsnappen aan het zieke barak waar hij naartoe gebracht was van dokter Mengele. Omdat hij wist dat hij zou blijven, dat de medische experimenten met hem uitgevoerd zouden worden en hij het niet zou overleven. Uiteindelijk zijn zijn vader en broers vergast. En is zijn moeder 2 dagen voordat de Russen het kamp Birkenau kwamen bevrijden, in januari 1945, om het leven gekomen ten gevolge van uitputting en ziekte. Alleen Hans en zijn zus Roosje hebben dit onmenselijke drama overleefd. Hans wilde, toen ruim 9 jaar oud, het liefst terug naar Eindhoven, naar de Catharinastraat, naar huis. En maanden van omzwervingen via Rusland, Middellandse Zee, Frankrijk, België, komt hij in Eindhoven thuis. Maar er is geen thuis. Bij zijn terugkeer in Eindhoven wachtte de totaal berooide Hans, Hans Noach met zijn zus Roosje, een kil onthaal. In zijn ouderlijk huis wonen inmiddels andere mensen. Al hun spullen zijn meegenomen, vaak door bekenden, kennissen en buurtgenoten. Niemand, maar dan ook niemand, wilde iets teruggeven. Hij zag zijn buurvrouw lopen in de jurk van zijn moeder. De huishoudster eten met het bestek van zijn ouders. Zijn stad, onze stad, had gezwegen toen hij werd afgevoerd. En we hebben hem genegeerd toen hij terugkwam. 8 jaar lang heeft Hans geprobeerd een plekje te vinden hier in de stad met een auto om die hem een beetje hielp. Gedesillusioneerd emigreerde hij op 17-jarige leeftijd samen met zijn zus naar Israël. En 2 maanden geleden, om precies te zijn op 22 juli 2011, mocht ik Hans Noach hier in de Catharinastraat ontmoeten. Voor het huis waar hij is opgegroeid werden 4 struikelstenen in de trottoir gelegd. 1 voor zijn vader, 1 voor zijn moeder en 1 voor ieder zijn broers. En hij zei tegen mij, is er eindelijk toch een plek waar we samen zijn. Maar die stenen die daar liggen zijn ook een boodschap aan ons. Een boodschap aan ons om nooit te vergeten dat daar op Catharinastraat nummer 4 in Eindhoven de familie Noach heeft gewoond. Hans wilde na zijn vertrek in Israël eigenlijk nooit meer naar Eindhoven, maar kwam voor de plaatsing van de stenen terug. Uit respect voor zijn ouders en zijn broers. Op die 22e juli mocht ik namens u, namens de stad Eindhoven, Hans Noach, de vriendenpenning van de stad Eindhoven overhandigen. Enkele weken na zijn terugkeer naar Israël kreeg ik een briefje van Hans dat mij nogal raakte en hij schreef het volgende. Samen met mijn zuster en nog ettelijke kinderen hebben wij het kamp Birkenau gedurende 8 maanden overleefd. Wat een unicum en een onverklaarbaar feit is. Als geboren Eindhovenaar ben ik speciaal naar mijn geboortehuis gekomen om aanwezig te zijn bij de plaatsing van 4 struikelstenen ter nagedachtenis van mijn omgekomen ouders en 2 broers tijdens de Tweede Wereldoorlog. Die zijn vermoord, gewoon vermoord, in de concentratiekampen in Duitsland. Het ontvangst door de gemeente Eindhoven, het struikelsteencomité en de familie Scheepstra, die daar nu woont sinds een aantal jaren op Catharinastraat, was voor mij van alle kanten overweldigend, indrukwekkend en het was voor mijn echtgenoten, mijn kinderen en vanzelfsprekend ook voor mij een onvergetelijk gebeuren. En nou komt hij, na 67 jaar, schrijft Hans mij. In deze kan ik met zekerheid zeggen, ik ben trots een Eindhovenaar te mogen zijn.
Hans Noach symboliseert voor mij levenskracht, wijsheid en begrip. Hij zegt te begrijpen dat als omstandigheden daar aanleiding genoeg voor geven, mensen verleid kunnen worden tot het kwaad. Tot het wegnemen van vrijheid van anderen ten gunste van zichzelf. Aan ons de plicht om die omstandigheden nooit meer opnieuw te laten staan. En dan is de vraag, wie heft de hand en spreekt? Het is dus nooit te laat om te herdenken. Dat blijkt ook wel uit wat er met Hans gebeurd is. Nooit te laat om te verbinden. Dat blijkt wel. Nooit te laat om te respecteren. Nooit te laat om het goed te maken. Onze vrijheid moeten we blijven waarderen. Het is onze taak ervoor te zorgen dat er nooit meer struikelstenen bij zullen komen. En graag wil ik dit moment alle professionals en vrijwilligers bedanken die deze 18 september viering hebben mogelijk gemaakt. En ik heb ze net gesproken, de kinderen van de scholen van de middelbare scholen in Eindhoven. Ik ben er altijd trots op dat er hier zoveel jonge mensen aanwezig zijn. En tegen jullie, ja, dat mag zeker. En tegen jullie zou ik één ding willen zeggen. Het historisch bewustzijn dat nodig is om de vuur van de vrijheid ook in de toekomst brandend te houden. En daar ben ik van overtuigd, bij jullie in goede handen. En laat de waarde van vrijheid van toen jullie gids zijn voor de vrijheid voor morgen. Ik dank jullie wel. Dames en heren, jongens en meisjes, mag ik u allemaal verzoeken om 1 minuut stilte in acht te nemen ter nagedachtenis aan de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog, maar ook van alle oorlogen daarna. Dank u wel. Even een plechtig moment. Dan zal dadelijk nog een krans volgen. En dat zijn dan vertegenwoordigers uit Bayeux. Voor het algemeen komt de burgemeester van Bayeux voor deze gelegenheid ook mee naar Eindhoven. Maar de burgemeester is door zijn rug gegaan. Althans, hij heeft er zoveel last van dat hij nu de loco-burgemeester heeft gestuurd. En zij leggen namens de gemeente Bayeux de eerste bevrijde plaats in Normandië. Een kans. Ze zochten in een andere stad, en ik zei niks. En ze zochten in een andere straat, en ik zei niks. Ik wou nog protesteren, dat hij niet zomaar kon. Ik heb eraan gedacht, maar niks gedaan. Was het te wijd van mijn bed misschien? Of was ik te bang? Was ik blind of wou ik het niet zien? Was ik te bang? Maar wie gaat er wat zeggen?
en wie houdt zijn eigen stil? Wie kan er nog vertrouwen en wie doet er wat hij wil? Wie gaat er wat zeggen? Iemand moet het zijn en iemand moet het doen. Maar kijk maar niet naar mij. Maar nou komen ze voor mijn vriend, ze komen voor jou. En ik zie het in jouw ogen, vriend, je zit in het nauw. Ik zie dat je bang bent van de dingen om je heen. Je zegt, dit wordt steeds erger en dit is pas het begin. Maar het kan toch niet zo zijn dat dit weer opnieuw gebeurt. Wie aan jou komt, komt aan mij, mijn vriend. Had het gehoord. Maar wie gaat er wat zeggen? Wie houdt zijn eigen stil? Wie kunt er nog vertrouwen? En wie doet er wat hij wil? Wie gaat er wat zeggen? Iemand moet het zijn. En iemand moet het doen. Ook als ik het ben. Ik lees elke dag de krant en ik kijk naar het journaal. Ik zie hoe de wind draait, ik zie het allemaal. Maar wie gaat er wat zeggen? Wie houdt zijn eigen stil? Wie kunt er nog vertrouwen? En wie doet er wat hij wil? Wie gaat er wat zeggen? Wie houdt zijn eigen stil? Wie kunt er nog vertrouwen en wie doet er wat hij wil? Oh, wie gaat er wat zeggen? Wie houdt zijn eigen stil? Wie kunt er nog vertrouwen en wie doet er wat hij wil? Wie gaat er wat zeggen? Iemand moet het zijn en iemand moet het doen. En ik denk dat ik het ben. Gerard van Maasakkers met zijn gelegenheidsbegeleidingsband. Het nummer Wie. Een oproep. Doe je mond open als je onderricht ziet. Het volgende onderdeel is eigenlijk het overhandigen van het bevrijdingsvuur. Daar straks zag je in het DVD al de kanovereniging Beatrix voorbij komen. Fred Onnekes, dat is een 11-jarige kanoer. Die heeft al, ik geloof, 55 medailles op zijn naam staan. Begon op zijn 8e met kanoën. Nou, hij is er helemaal gek van. Hij gaat dat vuur in ontvangst nemen. En met dat vuur gaat hij dadelijk naar achter het stadhuis. Want daar wacht dan een kano. En die kano die vaart vanavond nog naar Son. Dat is eigenlijk dan het... het onderdeel van die vereniging. Er gebeurt dan eigenlijk niet zo verschrikkelijk veel meer met dat vuur. Maar ja, voor hun is dat een mooie symbolische manier om dat vuur op die manier door te geven. Maar dat is niet helemaal het enige. Er zijn nog twee mannen uit Wageningen bij. Twee vertegenwoordigers van de gemeente Wageningen. Zij gaan ook een deel van het bevrijdingsvuur meenemen. Het zijn de heren Dum, Reese en Jansen. Het moet eigenlijk een soort nieuwe traditie worden. De vuurloop. Niet zozeer voor Eindhoven, maar vooral voor Wageningen. Het is een tocht van Eindhoven ook naar Wageningen. Een groep van de atletiekvereniging Pallas legt dezelfde route af als de geallieerde troepen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ze nemen dan op hun tocht het vuur mee. Vanochtend vertrok die groep al vanuit Wageningen om dan nu het vuur mee te nemen. En morgen moeten ze dan aankomen in Wageningen. En in Wageningen wordt dat vuur straks onderdeel van het grote bevrijdingsvuur op 4 mei. De burgemeester steekt dus van dat bevrijdingsvuur die fakkel aan. En dat wordt dan overhandigd. Dat vuur gaat mee
naar Wageningen. Een stukje van de bevrijdingsfakkel naar Son. Een deel van die bevrijdingsfakkel naar Wageningen. Het is tijd voor de volksliederen. Allereerst het volkslied van de Verenigde Staten. En dat wordt gezongen door het Philips Koor, ook weer een onderdeel van de Philips Harmonie. En dan het volkslied van de van Frankrijk. Het volkslied van Engeland. En als derde het volkslied van het Verenigd Koninkrijk. Thank you.
En dan tot slot het Wilhelmus. En dan, dames en heren, jongens en meisjes, het Nederlands volkslied, het Wilhelmus. En dat was eigenlijk het allerlaatste onderdeel van deze viering van de bevrijding van Eindhoven. Met de vier volksliederen van de geallieerden die Eindhoven hebben bevrijd, zijn we aan het einde gekomen zo'n beetje van deze uitzending. We zagen Wheels met 50 prachtige wagens het stadhuisplein opkomen. We zagen verschillende legereenheden, veel veteranen van de Royal British Air Force. We zagen de oud-stoottroepen en de oud-stoottroepers. We zagen Belgische oud-strijders. We zagen natuurlijk de jeugddelegatie voorbij komen. En de wielrenners die dat vuur haalden vanuit Bayeux. Jongens en meisjes. We hebben natuurlijk het optreden gehad van Gerard van Maasakkers. En dat verhaal van burgemeester Van Gijsel over het Hans Noach uit de Catharinastraat. Die weggevoerd werd. Zijn familie werd weggevoerd. Hij kwam als enige terug. Hij moest een bestaan zien op te bouwen hier in Eindhoven. Maar dat lukte niet. Hij ging naar Israël, kwam jaren niet in Eindhoven. En deze zomer was hij dus in Eindhoven omdat voor zijn huis in de Catharinastraat, daar waar hij ooit woonde, struikelsteentjes werden gelegd. Collega René die staat als het goed is bij burgemeester Van Gijsel om even te horen wat hij vond van deze 67ste viering van de bevrijding van Eindhoven. Ik sta nu naast burgemeester Van Gijsel. Meneer Van Gijsel, het is ieder jaar ontzettend belangrijke défilé, maar wat maakt nou het meeste indruk op u? Dat wij zoveel jonge mensen hier naartoe halen. Want kijk, zo heel veel mensen denken die oorlog dat is van 67 jaar geleden. Maar ik denk dat wij erin slagen om in Eindhoven, we sturen scholen naar Bayeux. We maken hele projecten dat we erin slagen met elkaar om dat die vlam van de vrijheid en de vrede en de democratie en de bewustzijn om die toch elk jaar hier weer te ontsteken met elkaar. En als ik dan kijk, hier op het plein staan er van een 6 tot 96 bijna, maar vooral heel veel jongeren. En dat raken ze nooit meer kwijt. Kinderen die dit eenmaal meegemaakt hebben, ik spreek vaak mensen van 30, 35 die als kind gestaan hebben, die ook weer met hun kinderen komen omdat ze het over willen dragen. We raken ieder jaar toch weer verder van 1944 af. Wordt het steeds moeilijker om dit in Eindhoven te organiseren? Nee, wat mij opvalt is dat we juist de laatste jaren, ondanks vanavond hadden we slecht weer, er zit ontzettend hoge opkomst, dat het juist meer belangstelling krijgt. Het lijkt wel, ik ben wat dat betreft ook wel, ik heb het in mijn speech ook gezet, trots op onze jongeren. Er zit een grote mate van bewustzijn onder jongeren over de wereld en de wereldvrede. En dat heeft misschien ook wel te maken door, nieuwe technieken. Ze gaan via internet ook de hele wereld over. Hè. Die landsgrenzen en de macht daarvan die daarmee samenhangt, is niet meer hun wereld. Dus ik ben daar buitengewoon hoopvol over. En ik sprak net met de jongens en meisjes van die naar Bayeux geweest zijn. Ze gaan er zingend naartoe. Iemand zei dat tegen mij. Hè. Ze gaan er toch als vrolijke, fluitende jongeren naartoe. En ze komen als jongvolwassen terug. En dat is toch wel belangrijk. Dat ze meemaken dat andere mensen, jonge mensen, 15, 16, 17 jaar, hun leven gelaten hebben op de stranden van Normandië en later op de weg hier naartoe om ons de vrijheid te geven. En dat bewustzijn, ja, dat is het fundament voor het feest dat wij elk jaar weer opnieuw houden. Burgemeester Van Gijsel, hartelijk dank. Graag gedaan. Dank.
Het bevrijdingsvuur is ontstoken. De woorden zijn gesproken, het lied is gezongen. Eindhoven vierde 67 jaar bevrijding. Maar voor we afscheid nemen wil ik toch nog even het volgende kwijt, want het defilé is helemaal afgelopen, maar de lichtjesroute die gaat nu pas van start. Vanaf vanavond branden dus langs die Market Garden route overal lampjes. En bij 20 ervan kun je de audio beluisteren die Studio 040 in samenwerking met de lichtjesroute heeft gemaakt. Die kun je dus downloaden, die bestandjes, via de site van onze eigen omroep, Studio 040, maar ook via de site van de lichtjesroute. Nou, dat moest ik toch eventjes kwijt, daar wilde ik even iets over vertellen. Je kunt nog heel lang die lichtjesroute volgen, tot en met 9 oktober. Dan zijn we ook weer toe aan ons volgende grote evenement, de Marathon van Eindhoven. Voor nu, bedankt voor het kijken en graag tot een volgende keer.